Zo, dat is hem dan. We hebben hem ontdaan van zijn aluminiumfolie. Dat is omdat we schieten op een privéterrein en daar willen we zo weinig mogelijk rommel maken. We hebben hem als volgt doorgerond. We beginnen bij A met elektrische ontsteking. Dan gaat de cake gewoon zelf door van A naar B. Althans, dat hopen we. Daar hebben we niks aan doorgerond. Dat laten we gewoon zo. We hopen dat deze twee lontjes heet genoeg worden, zodat ze elkaar gaan ontsteken, zeg maar. Dat is eigenlijk het gepatenteerde Rubro doorrondsysteem. Van B naar C hebben we zelf doorgerond. Heel veel de lontjes aan elkaar gemaakt. En van C naar D hebben we ook zelf doorgerond. Dus we zijn benieuwd of het allemaal achter elkaar doorgaat. Dat het één mooie grote cake wordt. Met 108 shots. Nummer A duw ik nu op. Voor de zekerheid toch maar weer even eruit gehaald en losgehaald. Nu zit hij echt goed. Zie je aan die snellom vast, dat hij echt goed